Als ik bij die naschool aankom, dan voel ik happy. Ik voel gelukkig en ik speel samen met juffrouw in de maat en ik doe bij Engels en wiskunde. Maar als ik bij de 1 van 1000 is, dan is ik weer baie gelukkig, want ik leer meer goed. En als ik bij de naschool kom, dan voel ik baie gelukkig. Ik groet voor allemaal bij de naschool, want ik voel baie gelukkig. Video's, klanken, drama, sport. Onze weekjes doen, onze parentjes doen. En toen te gaan we buiten toe, toen spelen we buiten. Ons speel spelletjies en ons speel kaarten en ons eet brood en speel buiten en as ons skryf in die klas toetsen. Ons speel, theaters, werkers. Ik heb gespeeld op die slide en haar gespeeld en op die swing gespeeld en op die jumpding gespeeld. En voor adopter wat zeer mensen kan helpen en een aanspuiting krijgen. Wiskunde, skryf ons boeke. Nou, wat sport. En ik hou van bij de naschool boekjes te lezen en ons doen ons verf en ons kleur aan en ons doen wiskunde en ons doen aanschaf. Ik doe sommen en kleren en ik doe balans. Ik geniet regtig om bike te rijden. Samen met wat is. Hij is eigenlijk die een wat voor ons allemaal geleerd die op Nederland zo voor om fiets te rijden. Ik leer op Nederland zo voor een bike te rijden. Ik heb op mijn nerves gevoel en een beetje bang. Ik heb beter een beetje om fiets te rijden en ik is nog recht om fiets te rijden. Naso is die beste plek waar ik kan leren op. De huis is veel mensen en kinders en zulke goede. Dat is mijn enige plek waar ik kan leren en het beste om te doen is. Het was voor mij zoals een stress reliever om elke dag zoals nog iets meer geplaatst als een combinatie met het stress weggevat. Ik net automatically happy gevoel. Allemaal zo, onze omstandigheden, allemaal zo'n verschil. Je kan ze rustig komen met mijn school weer te komen doen, taken te komen doen. En ons leren niet heel, dat is stemmen, zoals ons nog kinderen zo tijd. Die activiteit wat ze doen, het is spelletjes speel, het was alles exciting geweest. Die fanaren ze dus doen dat ik heb nooit een fanaren gemist. Ik was altijd betrokken geweest. So ja. So, ik is een persoon, ik hou van tour, ik hou van nieuwe plekken leren kennen en dit is 1 van 1000 begin doen. Soos ons het fanarans voor jaar het was baie fanarans by geworden. Ons het uit die peren, uit die kabel beweeg en het was so interessant van 'n mens sien elke dag 'n verskillende iets rondom jou gebeur. Soos as ons uitgaan met 1 van 1000 is dit baie interessant want daar's dinge wat die mens weet het gesien dan sien jy. Ik meen, mijn kinderjaren was ik beste jaren. Ons gespeeld, gelachen en altijd na school was het een van die plekken waar ik echt gezien om naartoe te komen. Het heeft me baie geholpen. Op laarschool was ik een van die topstudenten, hogeschool heb ik een keer gesukkel, maar het einde van deze heeft basically me geholpen om weer terug te komen naar je, weer een routine te vallen en discipline te krijgen. Ik denk dat het voor mij geleerd meestal van discipline, om mijn huiswerk te doen, om altijd te luisteren en niet voor mij building blocks om te kunnen weten wie per dag is.